Toen ik in Utrecht woonde, ik had toch Texelse relaties, ik ben geboren ook en ik was ook geabonneerd op de Texelse Courant. En in de jaren, ik denk jaren 80 ongeveer, toen verschenen daar geregeld populaire stukjes in van een Kees Ribbens over sterrenkunde. En ik dacht, die man die weet er veel van, hij kan het goed uitleggen. Prachtige, hele leuke, lezenswaardige artikelen verschenen in die krant. Nou, dus zo kende ik die naam van Kees Ribbens, maar ik had de man nog nooit gezien. Tot ik op een gegeven moment een brief van hem kreeg van, ja, we zijn van plan hier op Texel een volkssterrenwacht te gaan bouwen. Mooi. Mogen we daar uw naam aan geven? De Jagersterrenwacht. Nou, ik voelde me eigenlijk wel vereerd dat ik op mijn geboorte-eiland een sterrenwacht had die naar mij genoemd werd. Dus ik zei toen, ja, dat vond ik wel goed. Nou, en ik werd toen later, toen die sterrenwacht die begon te komen, het was nog in het begin heel primitief, heel eenvoudig. Het was gewoon een open plek in de duinen waar een paal stond waar je een kijker op kon zetten. En het voorbereiden van de waarneming was altijd heel veel werk, want als het goed weer was, ging je dan naar die open plek in de duinen toe. Daar werd de kijker dan neergezet, maar die moet dan gericht worden. Precies het noorden moet, de as moet op naar het noorden wijzen en al dat soort dingen meer. En vaak gebeurde het als je dan eindelijk ingericht was, dan was het weer bewolkt en kon je de zaak weer afbreken. Dus dat was een begin van de sterrenwacht. Heel primitief, maar en toch leuk, toch heel leuk. Ik kon lezing organiseren en zo werd de sterrenkunde in dit eiland ook geïntroduceerd en gepopulariseerd. En dat dankzij Kees Ribbens, die daar begonnen was met zijn popularisering. En ik ben ook in het begin ook bij die sterren geweest, heb daar een lezing mogen geven en heb nadat veel contact gehouden. Vooral toen ik op Texel kwam wonen, daar kon je makkelijker naartoe gaan. Maar een grote stap vooruit was een jaar of vier geleden, toen besloten werd een nieuwe sterrenwacht te bouwen, een echte sterrenwacht, bij Ecomare, het grote museum hier op Texel, het Natuurhistorisch Museum Ecomare. Daar kwam met de sterrenwacht bij gebouwd, een zonnezaal waar we nu in zitten en waar je lezingen kon houden, waar mensen ingelicht konden worden en een kijker daarboven, een kijkerruimte daarboven met ruimte voor drie kijkers en een afschuifbaar dak, zodat als je wilt je een twintigtal mensen tegelijk de hemel kunt laten zien door de verschillende kijkers.